Welkom allemaal bij de grote optocht hier in Valkenberg Centrum. Ja, verzint live. Als er goed is, kinderen snoe zien. Ja, verzint live, dat wil zeggen, dat gaat speciaal gebeuren eigenlijk. Ja, Nancy, 11 jaar, heeft zich de optocht gepresenteerd. Hè? Ja, ik ben verkleed als prins en dat wil van natuurlijk wil we dat niet zomaar voorbij laten gaan. Nee, toen dacht ze dat allemaal bij flauwekul wel wat voor hij zitten oefenen. Nee, we hebben dat Steven Valkenberg voor bedacht om die toch in het zonnegebiedje te zetten vandaag. Dus het eerste wat we hebben, ja, ik ben als prins gekleed en we deden een prins en de prins deed natuurlijk in bezoek decoreren. Nou, ik heb natuurlijk een zo'n orde hier voor dich. Oké, ja, dat hebben we dus even niet geoefend dit. Nee, en dat heeft er ook niet geoefend. Dus, namens alle vrijwilligers van TV Valkenberg Kijk het? kreeg zich een schone medaille van 11 jaar presenteren. Ah. Wie vult dat nu? Ja, geweldig. Ja, goed, dat had je natuurlijk niet verwacht. Ja, chic. Ik heb hier al keer de optocht 11 jaar gepresenteerd. Ga je nooit gedacht dat ik 11 jaar zou volmaken? Ik wou het wel heel keer. Dus ja, chic. Dankjewel. Nou, heel erg bedankt voor die 11 jaar. En hopelijk horen dat er nog een paar jaar bij. We zullen zien. Maar ja, een live optocht. We hebben nog een paar lui hier neven staan. Van zullen die even erbij volgen. Van de Meratofielen, kom er even erbij. Span er dadelijk even beter op. Theo, voorzitter van de Meratofielen. Wie is afgelopen seizoen voor u geweest? Eigenlijk eindspetterend seizoen. We hebben toch een aantal chique evenementen. Uit historie net anders vormgegeven. En eigenlijk alles tot nu toe klopt allemaal. We hebben een geweldig prinsenpaar. Ontzettend veel plezier. En we zien toch gewoon dat er een werk niet toeloopt. Het publiek is bij alle evenementen. Dus in één woord geweldig, ik kan het niet anders zeggen. Ik ga nog even gauw door naar de nieuwe veerse president van de Meratofielen. Gisteren bij de sleuteloverdracht is dat gebeurd. Niels, wie was dat voor? Dat was heel emotioneel. Want ja, iemand heeft dat 30 jaar heeft gedaan, dan is dat wel heel erg chic als ze dat mogen overnemen. Ik heb het dat 8 jaar veel jaar. En ja, logisch, als ze dan de sleutel, het waren een sleuteloverdracht, de sleutel van het Pantheon krijgt, de huiskamer van de Meratofiel, ja, dan mag dat een truintje bij vloeien. Hey, dat is toch wel heel bijzonder. Joep, wie was gisteren voor dich? Wat is? Wie was het gisteren voor dich? Net wederzijds emotioneel een beetje. Dat krijg je dan. Oh. Hij deed het geweldig. Hè? Ja. Hij had een jaar op de stage gelopen. En toen heb ik het gisteren officieel overgedragen met alles wat erbij is. En ze hebben die gewoon nog een hele schone titel gegeven, hè? Ze hebben die gewoon nog een hele schone titel. Ja. Dat heb ik echt geëerd. Geweldig. Erepresident Joep Peters, bedankt voor alle jaren wat weer ook fijn dat we kunnen samenwerken. Mag ik nog wat zeggen, Nancy, want we willen dich natuurlijk ook feliciteren. 11 jaar. Hij is zo de optocht presenteren. En de bloemke, dat blijft een week in de woonkamer staan en dan is dat weg. We hebben het anders voor dich gemeend. We willen dich 25 september. Dat is een gewone zondag, maar dat wordt voor dich jaar speciaal uitnodigen in ons Pantheon. En wat toch gaat gebeuren, dat vertellen we dich de handpas. Oké. Ja, geweldig. Ik ben present. Jubilarissen horen in het Pantheon te zijn. Je bent eregast van ons in het Pantheon. Hij heeft de sleutel gekregen gisteren. Dus bij deze, wat Niels al zei, ik hoop dat ze erbij is. Tuurlijk, tuurlijk. Het team van TV Valkenburg mee. En het team van TV Valkenberg. Goed, dat kunt weer regelen. Super chic. Ik ben benieuwd. Dankjewel. Hier ook een hele schone vastelavond en schone optocht. Dankjewel. Ja, en er is er optocht gestart. Juist met zaterdag en Niek kom langs. Die altijd de optocht dunt openen. Ja, dus even de eerste Einzelganger in beeld. Ik ben gehackt. Wat bij ons in veld speelt, wordt door het raad verdeeld. En daarmee komt het eerste dorp in
beeld en dat is Vild. Dit is een groep van ouders en kinderen en die het thema hebben van wat er allemaal in Vild speelt. En Nancy gaat zo eens even proberen om te kijken wat er allemaal speelt in Vild. Het is een groep van ongeveer 20 tot 26 personen. Falco, wat is er allemaal gebeurd in Vild? Ja, nou, er is gewoon heel veel gebeurd. Kijk, de harmonie heeft natuurlijk een zones gehad en dat hebben we geprobeerd te viseren. Maar dat is natuurlijk niet gelukt. Ik weet het niet. Hij weet het niet, hij weet het nooit. Maar goed, er is natuurlijk met de harmonie in de hand. De toneelvereniging, de basisschool, die toch weer op keeper staat. Er zijn steeds eigenlijk verenigingen wegvallen, de voetbalclub die dan wegvalt. Dus ja, daar maken we er zorgen over. En dus is dat er heel veel speelt in zo'n klein dorpje wie Vild. En we proberen natuurlijk ook een beetje duidelijk te maken naar iedereen van jongens, pak ik bij en proberen een keer van het verenigingsleven natuurlijk wat erin te houden. Dat is wel de ziel natuurlijk van de kern. Ja, dat klopt. Nou goed, dankjewel. Ja, gedaan. Alaaf. Ja, dat was natuurlijk Falco van de Mollymakers. Kump. JCV, de Turk, de jeugdcarnaval van Vild komt in beeld met hun prins Alexander en prinses Sabine. Alexander Roebroek en Sabine Hoebe zijn dat. En ze zitten allebei op de basisschool in groep 7 en 8 van de basisschool in Vild. En allebei in de leeftijd wie zo'n kind zit hebben als prins van 11 jaar. Von Wegen, wenn einer geschwart, dann fühl ich mich direkt zu Brust. Wenn wir sie sprechen, dann lebst du noch lang, dann geht auch niemand kaputt. Und warum ist ein Geschenk vom Leben? En ondertussen wordt Nancy gevraagd om naar de prinsenwagen te lopen van Vild en bij prinses Sabine naar boven te klimmen. Alexander en Sabine zijn al van het eerste moment betrokken bij de Turken in Vild. Ik doe redelijk in de orde van de Turks. Toch gewenst, dankjewel. Ik ga gauw naar onder, want ik ben bang dat ik naar onderen val. Goed, dankjewel. Ja, en Nancy is gehuldigd geworden door prins Alexander en prinses Sabine. En hoe is gewoon gebleven? Alexander zit er van groepje 5, zit er bij de jeugdraad van de Turkjes. En Sabine als dansbrietje en bij de showgroep. Yeah!
Het is alweer 1 jaar geleden dat we ons samen gezien. Ja, Nancy. De kunst geloof ik vandaag dik in het lopen. Oh, geweldig. Die wagens is best wel akelig vanaf de ziekte, moet ik eerlijk zeggen. Maar ja, daar komt in dorp in beeld. Houten. Ja, de jeugdcarnaval van Houten is hier in beeld gekomen. Ze hebben natuurlijk hun prins Chris en minister Jasper en adjudant Marijn. Chris Baten is het, hij woont in Vroenhof. En hij zit in groep 7a van het kindercentrum in Ambi. Hij voetbalt voor die VV Walram in de E2. En als er geen welke trapt, dan ligt er ook heel lezen. Hij is gek van Lego. Speelt graag bij de Roblox of op de PlayStation. Later wil er heel graag filmregisseur worden of special effects specialist. Minister Jasper en adjudant Marijn die houden ook van voetballen. Jasper die speelt linksboeten, maar dat keept ook heel goed. Marijn die is spits en is topscorer van het team. Ik heb nog in de groep van Houten mijn beeld. Dat is de buurt Sint-Gerlach. Dit jaar met Els Hambeukers, Gerda Akkermans, de Niek Broers, Peter en Karen Lehey en de chauffeur, dat is Peter Kloot. Het zijn de fotomodellen van Prins Raoul. Prins Raoul is er namelijk in Houten bekend dat er heel erg heel fotograferen. Er is zelfs een opleiding voor hem doen en het is een groep heel goed op ingespeeld. Ja, oud-prinses Niek, nu een fotomodel. Al veel wat te doen. Nou, we hebben best wel veel foto's gemaakt en wie stem is ook helemaal weg meer. We hebben de prins in de straat. Dus ja, dan moet voor de buurt maar ja, fotomodellen, er chic erop staan. Dus, En dat deelt nog gedoet. Laten we even kijken. Ah, dat is de jeugdprins. Kijk eens daar. Nou, bedankt. Alaaf. Natuurlijk gaat er goed op. Naar links. Ja, en Nancy staat inmiddels alweer te springen op de wagen. Wie Prins Raoul de eerste van CV de Bosgraven. Ja, Prins Raoul, wie is dat nou hierboven? Ja, geweldig. Dat is allemaal die gezichtsgestuurs en ja, geweldig. Ja, gisteren ook genoten. Ja, kijk, dat is natuurlijk een stuk groter en overweldigender dat. Maar in de eigen dorp is het natuurlijk een stuk beter. Of beter. In ieder geval een stuk specialer, moet ik zo zeggen. Ja. Ja, super, dus echt genieten. Ik heb zelf ook nog nooit eigenlijk hier boven op de Prinsenwagen gestaan, dus ik vind het zelf ook nog heel erg chic. Allee? Ik vind het zelf ook nog heel erg chic om hier boven op de wagen te staan meteen. Het moet de eerste keer zijn, toch? Ja. Toch? Ja. Hey, en ik heel erg proficiat met een 11-jarige optocht. Ja? En goed gekomen. Ik blijf nog even een minuutje binnen staan en dan ga ik weer de wagen aan. Ja, Prins Raoul uit het Gouden Rood. Ja, 21 jaar is ze. Zijn grootste passie is fotografie. Hij deed ook een studie in Venlo voor fotografie en beeldcommunicatie aan de fotovakschool. Ja, en hij eigenlijk bij de Bosgraven de functie als fotograaf. Maar nu is het natuurlijk de prins die nu deze carnaval over Houten regeert. Ja, en daar is even een beeld. Er zijn twee broers die ook bij de rood zijn. Hallo, Bosgraven.
CV of het Geit. Dit is een nieuwe groep in de opdracht. Die komen uit Boerendaal. Ja, ik sta hier in Evingen. Er zit vervoelender. Ja, we zijn vervoelender, joh. Had er gisteren pas ingeschreven? Nee, er wordt misgegaan met de nummers, maar we weten het ook niet. We hebben een verkeerde nummer gekregen, maar het gaat goed. We hebben er zin in dus. Welke nummer had er? Nu 202. 202, maar dat loopt nog wel goed. Dat is wel fijn. Dat weet ik ook, dan hebben we zo wat verkeerd gedaan. Maar... Goed zo, dankjewel. En de volgende groep wat er aankomt, carnaval is in de rode draad. Dat is de groep uit Berg, daar zit gaat in. Ze hebben gisteren in Berg de optocht gelopen en ook in Valkenberg. Lopen ze natuurlijk altijd met. Ze lopen al verschillende jaren met. Ze hebben alleen nu voor de eerste keer geen wat te wagen. Normaal gesproken kinderen ze van een heerlijk wat te wagen. Ze moesten in een boekplaats vingen.
rode draad, wie gaat het ermee? Goed hè. Prima. Ik hoorde, had geen plaats kunnen vingen. Nee, we hebben ook niet nog gezocht, want we zouden eigenlijk goed schrijven, maar we zijn toch maar doorgegaan. Kijk, dat vinden we toch fijn dat er toch wel zit doorgegaan. Nou, heel veel loopplezier nog. Ze willen eigenlijk zeggen van de rode draad door het leven van het begin af aan met een ooievaar. Daarna is dus een oberstaan die met carnaval aan het werk is, een oud vrouwtje met een rollator. En dan gaat zomaar door, bij hun loopt de rode draad van de carnaval door het ganse leven. De volgende groep is de BBB, de Bergse Bonte Bende. Varen of vliegen? BBB 3 dagen vol ertegen. Ja, zoals Nancy al zei, de Bergse Bonte Bende. Een formatie die sinds 2014 metloopt en is een groep hoe de jongste 4 jaar is en de oudste 70 jaar. En die ook boet in het carnavalseizoen heel erg actief zijn. En weekendjes weggeunt en allemaal activiteiten doen. Met de carnaval zijn ze weer gekleed in eigen ontwerpen en gemaakte bonte pakken. En in november zijn ze weer begonnen aan het boeien van een nieuwe wagen. Maar ze koesten niet kiezen in het boeien, namelijk tussen een boot of een luchtballon. Dus het is een soort van fantasie-shape geworden. Ja, en ze willen graag nog even bedanken. Dat is Roger en Marion Brouwers. Want die hebben veel aan de wagen geboet. En daar hebben ze mogen boeien. En natuurlijk Michiel en Desiree. Ja, die doen hun rieën. In deze groep loopt ook Marina met en Maartje van de God. Hoi Nancy! Hey Maartje, hey Marina! Ja, Nancy! Happy Nancy! Zo gern! Nancy, proficiat! Dankjewel! Met die 11 jaar bij de tv! Dat is een echte start! Ja, het is even niet in beeld, maar op dit moment kriet Nancy uit de hang van de Bergse Bonte Bende. Super lief, dat had je al niet moeten doen. Nou, dankjewel. Super lief. Kijk, dat is goed. Dankjewel, heel erg bedankt. En dat is het zeker nog eens een keer 11 jaar over zo'n auto. We zullen zien. Yes. Marina en Maartje, bedankt. Ik zei al 11. Fijne dagen, meisje. Ja, en terwijl er denkt van wat is dat in een hoop confetti, is het beginnen, ja, wat is het, regen, sneeuw, hagel. Ik denk de ganse die droeg, wat is er toch aan gaan duwen, maar dat is toch de ganse niet richting die groepen gaan duwen. Heel langzaam doen. Ik kon schon een tekst krijgen. Ah, door 11 jaar is het dat wel even. Ja, dat hoop ik maar, dat hoop ik maar.
De volgende groep uit Berg is Meer Beer, Meer Plezier en die bestond dit jaar 1 keer 11 jaar. Op de wagen staat nog 1 keer 11 jaar, dat meent ze niet. Vijf jaar geleden is de groep opnieuw opgestart. Vanaf toen is het in een hechte carnavalsgroep opgestangen. Wat het eigenlijk het ganse jaar met een omgaat. Ja, en die lopen in het seizoen lopen ze zeker 7 optochten met. Gisteren heb ik ze gezien in Berg, maar ze zijn ook doorgegaan naar Rijmerstok. Vandaag zitten ze hier in Valkenberg, dadelijk naar Veld en ze gaan ook nog naar de Lemkesoptocht in Marigroten. En dan morgen in Bemelen en in Ikkelder. Ze willen Roger Broers bedanken voor de boekplaats en Jeff Jonge voor het lenen van de tractor. Zonder hun wordt de carnaval niet mogelijk geweest met zonnig wat te wagen. En dan kunt langzaam de prinsenwagen van de jeugdcarnaval de Foukepot in beeld. Met bovenin prins Jargo en prinses Chanou. Prins Jargo is beter bekend als Jargo Kusters en is geboren in 2007 in Maastricht. Dus hij is nu 10 jaar oud. Het is een Bergse jong met een Maastrichts accent. Zijn zwaanprinses Chanou is geboren op 18 juni 2006 en is nu 11 jaar en een echt Bergs meisje. Ja, en Jargo is leerling van juf Nicole en Marie Zee in groep 7 van OBS in Berg. Is middenvelder bij het jongere elftal van Berg 28 en fanatiek Ajax supporter. Lid van de Raad van 11 en zoon van Ralf Kusters en de mam Monique van Oorbeek. Hij hield heel erg van gamen en deed altijd mee aan de Bergse superstars. Prinses Chanou is handbalster bij Vilby Kwik, is actief dansmarieke, bij de Foukepot natuurlijk en is leerling in groep 8 bij meester Luc en juf Yvonne. Ze is de dochter van Dennis Lahey, dus de trainer ook bij het handballen en fotograaf van de Foukepot. En ze is de dochter van Danielle Heugen, ze is penningmeester bij de Foukepot. Klein zusje van grote zus Joelle, die in 2011 prinses bij de Foukepot wordt. Ik kreeg hier weer een cadeautje aangeboden namens de Foukepot. Nou super, heel erg lief, dankjewel. Dankjewel.
Fouke Peutjes, heel erg bedankt. Ja, en dan komt langzaam in beeld het volgende dorp, Schönebrühl. Fanfare oorspronkje is volgend jaar fanfare 100 jaar. Ja, dat is fanfare Sint Cornelius uit Schönebrühl. Zoals Nancy al zei, ze bestaan volgend jaar 100 jaar. Dit jaar 9 keer 11, dus 99 jaar. En daarom dachten ze 11. 11'jes, dus hebben ze als thema de 11'jes. Dus even tambourmeter chef Badju in beeld. Op een grasmeierke voor de fanfare uit Schönebrühl. De hit van de Luizenmoeder natuurlijk. En wat kan een Boppie uit Valkenberg ook hebben uitgebracht. Hallo allemaal! We kregen het deuntje niet meer uit de kop aan. Ja, dan kunt u volgen de groep Einzelgangers in beeld. Lei en Gade Eurlings.
die al heel veel jaren de optocht kleuren met hun Einzelgänger motto. En dit jaar is dat Ik bin Betas. Gerda, ze hebben ik Betas? Jazeker, jazeker. Komt er nog al die schwan tasje wat je aan gebangen? De bieteke. Bieteke maar, of wel Betas? Ja, veel Betas. Kijk maar eens achter. Oh, hier. Oh, wacht, rijd ik eens hem. Ja, Gerda Eurlings is flink Betas. Weer stond gerand voor een hoop ellende en zoeken is zin een nieuw clubhuis voor deze bende. Een groep ouders met de kinder van de schoolraad vroeger, van de basisschool. Helaas is die gesloten, dus die zoeken een nieuw onderkomen voor de kinder. Deze groep had geboet bij Bo en Richard in Chinnekeul. Of geboet, daar zit ik maar rustig in de caravan afgebroken. Ze kent ze natuurlijk ook een carnavalswagen maken. In plaats van maken een zwanenwagen boek om avond. In de optocht, dat is ook leuk, ook origineel. Dat is carnaval. Ondertussen komt er het witte confetti nog onder toe. Ja, het zou eigenlijk druk blijven vandaag, maar de weergoden hebben toch het anders gedacht, helaas. Maar het ziet wel schoon hoe dat is confetti. En hier ziet ze al de prinsessengarde van de gracht. Dus de carnavalsgroep De Gracht. Ze gunt voor de 5e keer met dit jaar. En ze gunt dit jaar dus als prinsessengarde van prinses Sanne. Het is namelijk voor het 3e jaar achtereen dat de jeugdprinses uit de Grachtstraat komt. Het begon met prinses Chiara en vervolgens met prinses Sky. En nu gaat dus prinses Sanne voorop in de optocht, samen met haar minister Fleur. En alle drie die prinsessen zitten in de showdans en de dansmarietjes van Vereniging Club 77. En daarom zitten ze hier natuurlijk nu de beste bandjes voor.
In deze groep zitten onder andere Manfred en Sabrina. Dat zijn de ouders van Sanne. Vincent en Amanda. Monique en Freek. Met Saar en Nout. Ja, die zaten er net op de wagen. Ine en Ernest. Chef en Brigitte. Rob en Monique. Ron en Gami. Hein en Monique. En Matteo en Enzo. En ondertussen begonnen ik een soort naambordje van Shin opgespeeld gekregen. Dankjewel daarvoor, Prinsessengarde. Zou de Ralf dat surfen ook met ons in Hawaii durven? Aloha, roepen ze. Ja, in de groep van Chris en Natty Stevens, Jolanda Stevens, Peter en Mariet Kuipers en Peter Rozenboom. Maar de is er helaas niet bij. Ja, Prins Ralf de eerste van Shin-Up-Geul van de Waterratten surft heel veel op het web en veert surfen in Hawaii. Ja, natuurlijk tot dat twee overeenkomende zaken zijn. We hebben zien natuurlijk de Hawaii Look, Facebook, Twitter en nog veel andere sociale media uitgebeeld met een knipoog naar een bomalarm. Dat lid wie Hawaii was, toen er als een meisje was dat geluid uitging en alle nu in paniek wegrenden en een veilig onderkomen gingen zoeken. Zoals elk jaar hebben ze weer zelfgemaakte pakjes en de wagen is ook door de mannen zelf gebouwd. We willen bij deze ook Peter Rozenboom heel veel beterschap wensen. En Peter vanuit uit ons natuurlijk ook heel veel beterschap gewenst. En hopelijk bis ze volgend jaar weer erbij. Ondertussen is juryvoorzitter Jo Noordam even bij ons aangeschoven. Ondertussen, tussen de luid zitten proberen te komen. Zegt Jo Noordam hier even mee, voorzitter van de jury. Ja, klopt. Hoe let dat nu voornamelijk op?
Nou, we hebben een aantal aspecten over opletten. Eén is natuurlijk het carnavaleske, dan hebben we ook wie mooi is en wie origineel is het. Dat zijn natuurlijk de 3 aspecten waar het eigenlijk om gaat. Hoeveel juryleden hadden we eigenlijk? We hebben 4 juryleden. Dat is Harry Bekkers, Ferno Vonke en 6 Willens. Dat heet het al 3 keer 11 jaar, dus dat weet wel het klappen van de zweep. Ja, en hoe zit er in de hele hoop groepen langskomen? Dat schrijft er allemaal op. En dan ook kun je er bij zitten of wat wordt dat gedaan? Ja, en tegenwoordig gaat het allemaal met de computer gaat het allemaal sneller. En vroeger wordt het echt met de handen optillen en allemaal controleren. Nu is de uitslag een half uur naar de optocht bekend. Hoe wordt de uitgeroepen? De Prinsenwagen gaat straks staan op het Theodorplein en daar wordt de uitslag bekendgemaakt. En dat zal dan breken? Ja, ik kom van het plein af, het Grendelplein. Er is net de laatste wagen vertrokken, dus stel er maar een uurtje of 2 erbij. Dan zit voor tussen rond half 6 uur zo gaat. 5 uur, half 6, dat moet eigenlijk wel lukken, joh. En overigens wil ik wel zeggen, ondanks dit weer, het is hard verwarmd om te zien vooral hoeveel kinderen er meedoen in de optocht. Als ook zoiets wat hier langs de kant staat, een verkleide kinderen. Barcelona is nog lang niet door de Valkenberg. Dankjewel, joh. Deze dag Pien aan de tang. Geen zorg voor pakkeug onderhang. Voor tang gaat Ivana nog in de tijd, maar bij ons zit je er ook zwak wiet. Dat is een groep oudjes in een kul. 2 jongens, Kevin en Stef. Ze worden zich nog een bedenken thema. En toen hoorden ze dat prinses Ivana tandartsassistent wordt. En toen hebben ze zich heel gauw een stoel gehaald. Dan zijn ze namelijk dinsdag in Flevoland gaan ophalen. En woensdag hebben ze de stoel gangbaar gemaakt. Ze is gezuurd. Ze hebben alleen het publiek gehaald. En die wordt daar even flink onderaan genomen. Nou, of dat met zo'n waterpomp dan gans verantwoord is, dat weet ik gewoon niet. Deze stoel is tevens na de carnaval te koop. Dus als er liefhebbers zijn, dan moet je graag even melden wie Stef en Kevin. We blijven hier even heel veilig staan. Ik ben bang als we de kant doet gewoon dat we ook geneut zijn. Ja, daar worden dus zoveel genoeg gegeven. Het zijn nu eigenlijk aan het zwart gemaakt. Oh, begrijp hoeveel dagen dat nog blijft zitten op die dag? Ik denk het 11 dagen. We vliegen van Shin nog aan met prins Ralf en prinses Ivana. CV, immer te laat. Dat is een jeugdgroep uit Chinnakeul van zo'n 14 personen. En er lopen de 4 oud-jeugdprinsen van de jeugdcarnavalsvereniging de Waterratjes met. Namelijk Jano, Kevin, George en Raiko. En oud-jeugdprinses Esther. En voor de rest hebben ze nog het vriend en vriendinnen met gevraagd moeten gaan. Ze
Ze nemen zichzelf dus immer te laat en waarom bijna? Omdat ze maar geen beslissing moesten maken, worden ze erg laat met het idee en het boeren van de wagen. Maar het is gelukt en ze hebben veel plezier. Ze hebben geboet op de boerderie van Felix Huntjes. De pap van minister Fleur. De Shins Romanos. Onze webwijster moet door dat zoeren, het lijkt natuurlijk op Prins Ralf, appel heen bieden. Als weer de tapkraan van deze eerste pub openrieten. De groep bestaat uit dit jaar maar liefst 82 man. Het is meteen de grootste groep hier in de optocht in Valkenberg. Ja, rond 1 november zijn ze begonnen met bouwen van deze wagen. Wie de familie Reinders uit Rittersbeek, die willen ze dan ook heel erg bedanken dat ze daar hebben mogen bouwen. En 3 maart houden ze hun eigen Shin Romanus afterparty bij het Party Bowling Centrum in Walem. En iedereen is welkom. Ja, dat is eigenlijk een stukje wat ze hebben overgenomen van de Shin Vikings. De vroeger ook een hele grote groep op Shin. Die is er helaas niet meer, maar ze hebben dat eigenlijk overgenomen en kunt dus ook nu zo'n carnavals afterparty doen. En dat is 3 maart, hoofdvaste. Bovenop de wagen staat een heel schoon Ierse pub. Wat een feestje maken die toch, hè? Ja, dit kennen ze er wel in Shin, maar wij niet zeker.
so tanzen sehen. Und du blickst vor meinem Luxusparty stehen. In deine blauen Augen sah ich das Verlangen. Darum ging ich zu dir und ich sprach dich an. Ich sagte schön, es muss nicht immer teuer sein. Zieh dir einfach mich als Beispiel rein. Meinen Körper, den hat Gott gemacht. Doch ich schenke ihn dir heute Nacht. Ich verkaufe meinen Körper ganz, ganz billig, ganz, ganz billig. Heute Nacht, da bin ich willig. 50 Cent und du bist dabei. Dann mach ich mich für dich frei. Ich verkaufe meinen Körper ganz, ganz billig, ganz, ganz billig. Ja, nou al dat geweld. Kump, typisch in, die ganze familie, daucht niet. Dit zijn Koen Stevens, Alex Boon, Joep Badjoe, Phil van Oers, Nick van Bergen, Mark Bulder en Guur Ruipers. Vorig jaar gingen ze nog met als de fietsers, hebben ze ook de eerste prijs gehaald. Nu hebben ze een jaar de show aan de totempaal gemaakt. Ja, en ook een hele grote tipi-tent. De Pumpje CV, de waterratjes Oetjen, met hun prinses, jeugdprinses Sanne en hun minister Fleur. Sanne Koemans, geboren en getogen in de gracht in Schinnekeul en had een sterrenbeeld Ram. Had verschillende hobby's, waaronder dansen bij de club, de gracht onveilig maken, peertrieën in Oostenrijk met het peer Sandrino en rodelen. Jeugdminister Fleur Huntjes is ook geboren en getogen in Schinnekeul. Ze is zelfs geboren om 11:11, dus een echte carnavalist. Fleur kan moeilijk stilzitten, dat zijn vrij dinkelijk wat op de wagen. Joep, dat ga je al gewoon terug los. Ze houdt namelijk ook heel veel van feestjes en wil zoveel mogelijk lui omheen. Ze danst ook bij Club 77 en voornamelijk een solo dansmarietje. En in het verenigingsleven in Schinnekeul is ze ook geen onbekende. Ze speelt namelijk cornet bij fanfares en Cornelius in Schinnekeul. Het zijn twee echte carnavalisten met de paplepel ingegoten. Ze zijn beste vriendinnen, fietsen elke dag samen een schwal. Weer of geen weer. Want ze zijn niet van appelmoes, zoals de dames zelf zeggen. Oetjes
dat zal er wat voor waren. Maar nee, dat is springend spannend, maar het liep toch wel niet helemaal op. Bella Bamba man, dit is springend spannend. Maar ik heb wel een leuk liedje. En daar is de familie van het prinsenpaar, Zoere Fransen. En ze hebben dan ook als thema die Zoere Fransen. Maar Nancy gaat ons even vragen wie zoer die Fransen zijn. Die Fransen zijn wel erg zoergeluidig. Ja, dit jaar koest voor het echt op de Zoertour. Ja. Ik zelf gewoon door het leven, het ganse leven al het Zoere Frans. We verdrijven dus nu hem voller tegenaan een Zoer Fransen dit jaar. Kijk, er zit familie van het prinsenpaar wat eraan komt. Wie bevult het prinsenpaar dit jaar? Ja, geweldig. Prinsenpaar te zijn. Ja, is trotse pap natuurlijk, hè. Maar het is echt het geweldigst. Ja. Iets voor iets met te maken, maar het is heel chic. Alleen ja, het weer is redelijk goed, maar ja, ze zijn toch het nu krank natuurlijk, hè. Maar het is echt een geweldig seizoen en ik vind dat het heel goed doet. Ik wens je een schone carnaval. Goed. Dat wordt inderdaad de pap van Frans Zoere wordt dat. Verder in deze groep lopen de ouders, broers, tantes, nonkes en nichtjes met van prins Ralf en van prinses Ivana. Ja, bovenop de wagen de Shinse oud-prinsen wat volop aan het zingen zijn. En prins Ralf en prinses Ivana. Even stoppen, joh. Prins Ralf, geboren en getogen in Schillepgeul. Prinses Ivana komt uit Buurten. En prins Ralf heeft de schoonste dag van het jaar om jarig te zijn. Dat is namelijk 18 oktober. Dat is ja, dezelfde dag als mij. Dus dat weten Ralf en ik elkaar al jaren van heen. En we willen ooit nog samen een verjaardagsfeestje houden. Dus Ralf, ik wacht nog steeds op de uitnodiging om samen de verjaardag te gaan vieren. Ja, dames en heren, dit wordt de slager van Groot Valkenberg 2018. Dit worden vrucht de Shinse oud-prinsen. Wij verstaan inmiddels in de Grote Straat. En hier is elk jaar de videoregistratie van TV Valkenberg. En dit jaar hebben we vergeten te vieren. Want Nancy, dat is al 11 jaar deze optocht met veel plezier en veel kennis fantastisch presenteren. En we willen zich daarom namens CV de Waterraad ook een klein hapje aanbieden. We willen zich namens CV de Waterraad hartstikke bedanken dat ze dat 11 jaar al is. En we hopen dat ze nog 10 keer 11 jaar is. En daarom wil ik dich een daverend applaus geven van CV de Waterraad. Dus mannen, wat zeggen we dan tegen Nancy? Dankjewel mannen, dankjewel, wat lief. Ik versta er niks van, maar dankjewel. Zin ik dadelijk wel. De liefdes versta ik wel. Nancy bedankt, Roel Dek uiteraard ook bedankt. Ja, Prins Ralf, dankjewel voor de liefde. Dankjewel. Waterraad, dankjewel. Ik heb die Karel Keulen afgesloten. Dankjewel Karel, dankjewel. Ik kreeg die en de bon en de hangbrug door Karel Keulen. Dankjewel Waterratten.
daar ook een doorgestoken kaart. Dat zijn Inge en Sandra. Absoluut geen onbekenden in de Valkenbaardse optocht. Hun mannen waren een aantal jaar geleden jubileumprins en minister bij de Nalle te Vielen, Lia en Hans. Roel gaat eens even kijken naar de doorgestoken kaart. Inge, is het doorgestoken kaart? Ja, maar dat kan ik dich niet vertellen. Dat vertel het niet toch. Zeg het me in een oor. Nee, dat brengt veel te veel aan de weg. Ik kreeg er allemaal zeik. Nee, laat maar zo. Die heren dan. Nee, dat meer. Dan gaan we ze dadelijk maar eens even het vragen. Ja, doe maar. Bedankt. Hans, is het doorgestoken kaart dat Indianus of wie zit dat? Nee, dat is wel heel erg. Dat is wel erg. Maar ja, ik weet niet wat hij ervan vindt. Wat vind je er wel, Leo? Ik kan daar niet met zitten. Maar Indianus, draai ik eens even om. De cameraman dat het eens even filmen. Ja, dat waren oud-prins Leo en minister Hans. En daar komt Zuid-Harmonie brullend tegen. Uit 1986, en voor die nu wat daar goed kunnen tellen, betekent dat tot dit jaar voor de 32e keer metlopen. En dat betekent dan ook dat ze volgend jaar 3 keer 11 jaar gestund. Ja, het is een heel gezellige groep, we komen ze vaak tegen. En ook wat door het jaar heen allerlei festiviteiten te vingen is. Tevens ook een rode bok dragen. De Spasvleugel. Weer komen hoe de grote vogelnis. Ze opgericht in 2011 in Brokum en lopen voor de 8e keer in de grote optocht voor Valkenbaard. Ze waren ook gisteren te zien bij de kleine optocht. Ja, dat zeggen ze eigenlijk goed, hè. Eigenlijk noemen ze het geen optocht, maar de kinderen zijn eigenlijk beter op kleine optocht noemen. Want er zit nog maar, ja, het lopen nog kinderen met, maar het zijn tegenwoordig meer volwassenen die metlopen. Ja. En we willen de Spasvleugel jaarlijk bedanken, want afgelopen week kreeg ik een heel leuk keertje van ze gestuurd. Super lief, dankjewel. Ramon, Juliette en zijn dochter Chloe lopen voor de 8e keer met Evan voor de 3e keer.
Ons idee is geklauwd, de eerste wagen uit Sup. Dit zijn Ines, Drien, Maud, Floor en Merel. En ze slapen nog maar een nacht drüber. Nu het idee is geklauwd. Vandaar dat de dames gans in pyjama zijn. De lampjesoptocht uit Sup. De familie Harben. Op het bord staat, als schijt het licht niet doet, toch nog lampjes in de optocht. Ja, dat sluit natuurlijk erop dat in Valkenberg geen lampjesoptocht meer is. Maar een super. En zie zorgen dat er nu op dit moment wel nog lampjes in de optocht zijn. U gaat het licht nog niet doet? Nee. Wie erg vindt ze dat nu dat er lampjes op de Valkenberg niet meer is? Ja, heel erg. Heel jammer. Heel jammer. Ja, ja. Maar jullie hebben We vanavond... hebben onze eigen lampjesoptocht, hè. Wanneer is dat? Vanavond. In Sup. In Sup? Ja, de binnenoptocht. Dus allemaal naar Sup? Ja. Vanavond om 9 uur is daar in de café de grote lampjes binnenoptocht. We hebben een auto in de park. Dat is pap met zijn dochter. Lopen al verschillende jaren met in verschillende optochten als Einzelgänger. Maar nu deze 3 dagen samen. En als ik het goed gezien heb, hij is een auto in de boerenkoolprak zitten. En er zijn nog een aantal dames aan het wielrennen. Een aantal dames van Café aan de Kerk. Ja, onder de
klanken van Andy en Roy met het liedje Veerpakkenhoed. We zien ook het thema Veerpakkenhoed. En een groep uit de buurt van de Bergstraat in Suub. Het zijn 11 volwassenen en 7 kinderen. En Nancy gaat eens even vragen aan het kleinste pakje. Ik zit hier bij Bram. Bram is een beetje verlegen, maar Bram is jurig vandaag. Het Bram al veel pakjes uit de machine wil op mij die vraag beantwoorden. Nee, hij loopt weg. Dan vraag je dan de papa. Het Bram al veel pakjes mogen uitpakken. Heel veel pakjes, ja, heel veel pakjes. Ja, ja. Nou, ik kon niet wachten te springen, ja, ja, ja. Dus straks nog meer, hè? Ja, je gaat straks nog goed uitpakken. Zeker, zeker, hè, pa. Heeft genoeg om uit te pakken, ja. Ja. Goed, veel plezier gewenst. Ja, en deze groep uit Suub loopt voor de 4e keer met in deze optocht. Een schone kleurrijke groep uit Suub komt er aan. Ook 4 bekende kleur. Inderdaad, in de groep uit Suub en Iseren staat uit een 22 man 2 keer 11. En zoals Nancy al zei, is dat een ganz kleurrijk gezelschap. Ze hebben een eerste jubileum. Ze lopen namelijk al 11 jaar hier met in de optocht in Valkenberg en ook in Suub. Ze kleuren dus al 11 jaar de optocht. En in Suub wordt nu dit jaar, na 67 jaar, hebben ze nooit een prinses gehad. Alleen maar in een prins. En ja, de Boschjullen hebben dit jaar voor een prinsenpaar gekozen. En ja, de Raad van Suub en Iser bekennen dit jaar kleur. Dus vandaar dat ze ook helemaal gekleurd wouden gaan. En na de uitroeping van de prins en zijn minister van Valkenberg wisten ze zeker dat het dit thema ging gebeuren. Het wordt dus een heerlijk grote verrassing in het dorp in Suub dat het dit jaar een prinsenpaar wordt in plaats van alleen een prins. En ze zeggen zelf in die groep zijn de dames misschien nog wel veel gekker van carnaval dan de heren. En misschien bestaat wel zelfs de mogelijkheid dat er ooit in Suub één prinses gaat komen met een charmante hofdame. Op het Ouwieverbal in Suub worden namelijk ook heel veel prinsessen te vingen. Dat maakte het voor Victor en de Raad van 11 van Suub en Iseren natuurlijk een ganz stuk makkelijker. Keuze genoeg voor de komende jaren. En dat is Elise en Mela. En die lopen dit jaar voor de 11e keer ook met. Ze zijn samen 11 jaar dat ze metlopen. Ja. Ja, daar is gewoon gelegen over die gekke vrolijk. Ja. Oh, volgens mij kunnen de mannen er ook wel gek worden hoor. Ja, en ik ren wel op de foto met waarnemend burgemeester Jan Schreier.
En daar kunnen we een echte lijsttrekker. Dat is namelijk Ben Blom. Ben! Lijsttrekker zit in een goede kamer al, nee joh. Jongen. Begin het met trekken. Jongen, ik ben kapot gek. Die zitten lekker warm in die gooikamer en veel moet het die echte lijsttrekker. Het tegen lijsttrekkers en goed. Maar Ben, dit gaat binnenkort een eigen evenement. Kunt u ons even vertellen? Jongen, ik hoop dat er goede aandacht aan besteedt. 2, 3 en 4 maart voor het Parkinsonfonds. In Sub. Maestro, prachtig programma. Voor alle burgemeesters van de omstreek en van dit ding. We willen een geweldig evenement. Ik hoop dat ze gauw even komen. Goed maar. En erachteraan loopt nog een echte liesduur. Hier zitten de bloemkesboeten. En een gezellige damesgroep, moet ik zeggen. Hè. Met Josine, Joyce, Lily, Peggy, Annelies, Yvonne, Suzanne en hun eigen chauffeur, oud-jubileum Prins Bert. Ja, die dames zitten echte bloemkesboeten. En dan komt jeugdprins van de eerste, de jeugdprins van de Bosjeulkes op Zuid. Hij is in Maastricht geboren en woont in de Dorpsstraat in Zuid-Meilt van mountainbiken en is ook heel goed op de steppen. Hij eet graag pizza en lasagne en kan 's morgens de ganse dag door met een boterham met Nutella. Daar komen de vrienden van het prinsenpaar. Prinsenpaar of een nu dag, die keuze wordt snel gemaakt. Het zijn Ronald, Ashley, Neil, Inge, Kevin, Lucia, René en Danny. Danny is de broer van de prinses Valerie. Het schijnt dus zo te zijn dat prins Eloy al het ganse jaar heeft geroepen, ik wil een nieuwe dag. Hij moet een nieuwe dag, zijn dag is slecht. Maar opeens vlak voor het prins het roepen,
worden de mensen het daak niet meer zo belangrijk. Dus de keuze wordt gemaakt, het is toch Prinsenpaar die in soep geworden. Dus we hebben nu voor het Prinsenpaar een nieuw daak gemaakt. Of ze zijn er in ieder geval mee bezig. Voor ons Prinsenpaar horen weer alles uit de kast. Dat is de familie Hoijemond. En dat is de familie Hoijemond van de prinses. Zijn dat de ouders. En Nancy gaat eens kijken of het oud-prins Fred gaat kind vragen. Trotse papa van de prinses, hè? Ja. Je holt nu alles uit de kast dit jaar. We holen alles uit de kast. Dus we hebben de ganse kast maar metgenomen. Hè. En dan hebben we alle zeggen hangen wat we kosten gebruiken met de carnaval. En hier staan wel verseerde lui. Maar we hebben heel veel lui verseerd onderweg. Wie wordt nu voor dich als pap van de prinses, eerste prinses in Sup? Wordt een slag voor me. Hoezo een slag? Helemaal van de kaart af. Ik had het helemaal niet verwacht. Je wist het niet? We wisten helemaal niks, ook de vrouw niet. Ja, ik zit bij de raad van 11, dus ik word daar. Dan zei je me gewoon, ik moest de gardine hoog toehouden. En dan gaat de gardine op en dan zit aan de andere kant zit een eigen dochter. Ja, dat wordt gewoon schitterend, hè. Dat wordt gewoon schitterend. Nou, ik zei het, je hebt sowieso nu alles uit de kast onthalen. Je zit volop in genieten in Sup van dit jaar. Natuurlijk, hè, natuurlijk. Hè. Sowieso, het weer deed heel goed met, hè. Want oude vuil schrijft er weer voorspeld mee. Het is gewoon schitterend. Het is, Ik zou zeggen, geniet van dit jaar. Geniet van alles. Dat wordt een hele trotse pap, Fred. En verder lopen we nog met Rina. Dat is de man van de prinses. En de nonk en de petertante, chef en Anneke. En daar komen ze in beeld. Prins Eloy en prinses Valerie. En zoals we al zagen, na 67 jaar alleen een prins regeert er vanaf 5 januari een prinsenpaar over het Bosch-Uilen-Rijk. Prins Eloy, Gerard en prinses Valerie, Hoijemond. Het paar woont aan de Kapelstraat in Iseren. Prins Eloy werkt in het dagelijks leven bij een dealer als automonteur. En Valerie werkt in een broedswinkel in Valkenberg. Dat is ook zeker te zien aan het schone kleed wat prinses Valerie aan heeft. Nu op dit moment is het niet zo goed, maar we hebben natuurlijk in het Vastelavondscafé kunnen zien. Een geweldig kleid, het ziet er op en top uit. En ze hebben beide als hobby voetballen. Eloy bij het Sup en Valerie bij Teer. En dan hebben we natuurlijk ook een jubilaris binnen het midden, bij de Bosch-Uilen. Hij zit toch in het midden van de groep. En dat is Ralf Lambi. Hij is 1 keer 11 jaar bij de raad. Ja, proficiat Ralf met een jubileum. Hallo! Op Rozenmondig lopen weer de Great Parade. En dan zijn er 3 cijfertjes groter gekleurd. Ja. Natuurlijk, Rozenmontag op de Tuts. Maar hier Valkenberg, Rozenmontag. Dat sluit natuurlijk op het prinsenpaar van Valkenberg. En dit is Harmony Walram. Ze hebben ons nog dingen doorgegeven in de agenda zitten. Tot ze op 27 mei een lustig concert hebben. Samen met hun mannenkoor Walram. En in oktober doen ze met aan het bondsconcours van de LBM in Remung.
De klanken van over en oud. Maar dat is het nog lang niet, over en oud. Direct harmonie, walrang hier door de straten. We brengen echt de nieuwe kei. Dat zijn John en Wilma uit Hulsberg. En zij hebben wel een heel speciaal reden om hier in Valkenberg mee te lopen. Dus ik ga even naar ze toe. Ga eens naar ze toe, Nancy. Wilma, de loopt hier in Valkenberg met dat er heel veel gaten in Hulsberg zijn. Wie gaat het hier in Valkenberg met die gaten? Een beetje beter. Beetje beter? Het is verbeterd, ja. Het vet me met en ik ben nog tevreden over. Oh, goed, zo fijn dat ze tevreden bent. En je hebt een nieuwe kei bij je? Ja, we hebben een nieuwe kei. Hoe vindt ze hem? Ja, schoon. Maar waar wilt je hem gewoon plaatsen? Ja, ik gehad. Ja, dat vroeg van de nieuwe. We willen hem hebben. En wat zijn de meeste antwoorden? Het Walramplein of de achterom bij hun, dat kan ook. Bij hun gewoon. Ja. Wat gaat het worden, denk ze? Ja, de lui geven verschillende antwoorden. Hè? Nou, dan komt er nog een optocht misschien bij je terug. Goed? Is goed. Dankjewel. Hè? Vrungvenijn, met deze kikker is het altijd circus. Ze liepen vorig jaar voor de eerste keer met deze groep en dit jaar zijn ze weer erbij. Het is een groep van vriendjes van papa's en mama's vanuit de basisschool in Valkenberg die zich bijeen hebben gepakt. Ze willen de garage van de familie Van Dijk en de familie Zilvertand bedanken. Ja, en als kikker van een leeftijd van 2 tot en met 8 lopen met Luc, Bram, Jur, Sam, River, Sky, Rio, Koen, Jens en Cas. En die beelden het circus uit.
très chic. Monopoly Wesp Ultimate. Kijk over het eerste Limburgse Monopoly-spel. Ja, in Limburg hebben we inderdaad een dialectversie gekregen van het Monopoly-spel. Hoe de hoofdstad natuurlijk Maastricht met hun beroemde pleinen inkomt. Alleen, toen ze die versie maakten, zaten er toch wel verschillende spelfouten in het dialect. Nou, en Klik, très chic, komen dus met hun eigen versie uit. Klik, très chic bestaat uit een vaste kern van een aantal families. Namelijk de familie Bekkers, Vrijns, Hankman, Hartman en Tilly. Ze lopen al voor de 21ste jaar met. Ze hebben dus een eigen Maastrichtse versie gemaakt van het Monopoly-spel. Ja, ik ga eens even hier vragen. Wie gunt die Maastrichtse regels eigenlijk? Wie komt die Maastrichtse regels? Wacht even, dan moet ik even een kansspel, een kanskaart. Verzoeken een kanskaart. Wie de bonte storm, van voor naar achter. En iedereen verdient 100 euro's op dit moment. Dus dat is het begin van de regel. Oké. Maar je mag ook met doen. En dan komt ze daarop, is het de gevangenis. Algemene fondskaart. Ja, Roel, ik zou ook eens metgenomen. Ik pak dan even een algemeen fondskaart. Ik zou gewoon meteen naar de gevangenis gaan. Die ma heeft sop gekookt van een grote knook. En wat krijg ik dan? 20 euro. En dat die Maastrichtse... even kijken, wat hebben we? Dat is 10. Dat is 5. Dat is zo wat, dat is 10 best. Hij is er een 28. Ja. Dankjewel. Dat ging ook nog heel goed, Roel. Ik ga je meteen naar de gevangenis doorgestuurd. Zonder kaart. Nee, ik heb betaald gekregen. Dat mag. En die lopen voor de eerste keer met die in de optocht van Groot Valkenberg. Want deze komen niet uit Valkenberg, maar komen uit Gulpen. Ze bestaan nu 16 jaar en zijn spontaan begonnen. Nemens kozen een muziekinstrument spelen, maar iemand zei de zin om hun dat te leren. En uiteindelijk nog 5 jaar begonnen ze het langzaam te kennen. En toen kwam ook de naam van Dat Mag. Ze trekken hoofdzakelijk met de groep door de carnaval van Gulpen heen. Maar ze gaan ook dus wel eens verschillende optochten langs. En zo nu dus voor de eerste keer in Valkenberg. Maar ze leven ook al in Maastricht met Iepen, Volts, Mechelen, Schulder. Nou, vind ik het toch wel heel chic dat die nu ook hier in Valkenberg metlopen. En ik hoop eigenlijk dat dat een vast iets biedt. Ja, een chique zatharmonie.
En dan komt de Valkenburgse rollatorpartie. Cyril Doutsenberg en oud-minister van 2015 gestaat door. Ja, met de verkiezing natuurlijk in de aantocht hebben die heren ook een partij opgericht. En namelijk de Valkenburgse rollatorpartie. Dit is natuurlijk een knipoog naar de Valkenburgse politiek. En hebben daarna ook nog hun eigen verkiezingsprogramma uitgebracht. Enkele van deze standpunten van de heren is, en ze willen heel graag een rollatorparkeerplaats. Gratis rollator voor iedereen. Dat senioren zo lang mogelijk zelf achter rollator mogen blijven lopen. En een eigen rollatorbaan. Rollator verkeersborden, een rollator wasstraat. En tevens ook wifi op de rollator, dat willen ze ook. Dat is natuurlijk ook heel handig. En een navigatiesysteem. Valkenberg is een grote poepenkast. Ja, dat is VVV, de Valkenbergse vastelovensprong. Ik ga eens even vragen of Valkenberg echt zo'n grote poepenkast is. Ruud, is Valkenberg echt zo'n grote poepenkast? Ja, maar Valkenberg is een grote poepenkast. En daarvoor gaat er van alles mis. Dat hebben we ook allemaal opgeschreven. Wat gaat er allemaal mis dan? Nou, we zitten gewoon in een poepenkast. Spolvermolen poepenkast, leeuwterrein poepenkast, burgemeesterbemiddeling poepenkast. Alles is eigenlijk gewoon een poepenkast. En met de carnaval mogen we dat zeggen. Ik was gewoon toch in die pupjes rijden dan. Ja, dat wordt ook minister Ruud die aan het woord wordt. En deze groep bestaat ongeveer 25 personen. En dat is even de poepenkast erin. De leden komen uit Brokum voornamelijk en van de basisschool en van de sportvolleybalclub SAC. We hebben een planken, half cultuur van Chinees. We moeten van een meer met Chinezen. In deze groep lopen ook Axel Simons met Marielle Blom. Marcel Giele, dat boet altijd te kar. En Wim Dolmans van de brandweer is er ook bij. Het maakt niet uit welk pakje, schmink of muziek, met de vastelavond is iedereen uniek. Dus, Ivo en Esther Jansen.
En hier ziet je ze in beeld, Ivo en Esther. Igneet. En dat is natuurlijk de familie Loze. Jeugdcarnaval Valkenberg. Met Prins Peter en minister Mary. En de nar Ivan natuurlijk. Peter Trippels, zoon van Marco en van Swanne Trippels. En Swanne trouwens is de voorzitter van het jeugdcarnaval. Woont in Valkenberg, Koningshof. Het is geboren in 2007. Hobby's zijn Rood van Ilf, de scouting, daar zitten we de Welpen en de jeugdjonkheid. En hij zit in Gulpen bij de Benade Schwan. Minister Mary Steins is de dochter van Rudy Steins en Ines Steinen. Ze woont in Valkenberg op de Hortensiastraat, is geboren op 6 mei 2007. Haar hobby's zijn dansmarieke, bij de jeugdcarnaval natuurlijk, dans bij Cozy Corner, de scouting en Muziekgalli. Ze zit op de basisschool in Valkenberg. Ja, en ook schrijft er nog naar Ivan Tang, zoon van Tatjana Tang en Natasja Tang. Wat bestuurslid is bij de jeugdcarnaval. En zijn hobby's zijn rood van Ilf, fietsen, skaten, motorspelen, spelen op het iPad en op het PlayStation. De prins is tevens een supergroot fan van Bob en Ken. Tevens bij de prins is de opa ook prins geweest in Kerkrade. En ja, de mama, zoals Roland net zei, is voorzitter van de jeugdcarnaval. Bij de minister is de opa ook minister geweest, maar dan niet in Valkenberg. En de oma is voorzitter geweest ook van de jeugdcarnaval in Valkenberg. Samen wouden ze al heel lang prins en minister leuren. De jeugdcarnaval heeft trouwens even ook nog een taak dit jaar voor oud-prins Joost. En hij is dit jaar president en oud-minister Tijn is hulppresident. En tevens hebben ze ook een solodansmarieke Julia. En Julia, Ivan, Joost en Tijn die zullen het prinsenpaar dit jaar bijstaan. Hallo, Prins Peter en minister Mary.
lachen naar hem. En daarachter, bij de geulpoort, komt minister en prins Paul en minister Michel van de Merle te vielen langzaam in beeld. Maar eerst komt dadelijk, als het goed is in beeld, dan komen ze in beeld inderdaad. De schutterie van Valkenberg. De edele, nobele, achtbare, jonge en oude loffelijke schutterij der stad en de vrijheid Valkenborg. Een ganse mond vol is dat. Maar dat mag ook wel, want ze zijn gisteren bekroond met de Gouden Bok. Ja, ze hebben dit jaar 4 keer 11-jarig jubileum. En de Gouden Bok, die is inderdaad, die is nu pas voor de 7e keer uitgereikt. Dat gaat heel bijzonder. Dat deed tenminste te veel niet zomaar. Dan was het dus 4 keer 11 jaar voor in de optocht metlopen om zo te krijgen. Ze hebben gisteren bij de sleuteloverdracht uit de kamer geschoten en tevens wordt ook de vlag gedecoreerd van hun. Ze zijn dit jaar in de Merle te vielen kleuren, namelijk in het groen-wit, wegens hun jubileum. Daar natuurlijk ook van, maar ook natuurlijk tot prins Paul en minister Michel, allebei lid zijn van deze schutterie. En ze hebben op de wagen, dat komt nu langzaam in beeld, onder de klanken van de Esprit, hebben ze hun veld geschud, staan, het kanon. En dan kunnen we ook een Gouden Bok langs. Prins Paul, minister Michel en ook op de wagen steekt Marieke Kelly. Paul, geboren in Limmel in Maastricht en is opgegroeid in Broken. Sinds 1995 is hij getrouwd met zijn minister Michel. Hoe met er natuurlijk vandaag bovenop de wagen staat. Paul is in het dagelijks leven werker in de horeca en Michel trouwens ook. Michel is geboren in Leut in België is dat en opgegroeid in Stokken. Ook in België, niet in Wilder, maar in België. Hij woont sinds 2004 in Valkenberg. In hun vrije tijd doen ze heel graag wandelen en houden echt van het Burgondisch leven. Natuurlijk met een lekker hapje en een drankje. Zij hebben iedereen op de Prinsenproclamatie voor de gek gehouden, want zij hebben eigenlijk gezegd dat ze naar Thailand op vakantie gingen. Hij heeft zelf op Facebook foto's geplaatst dat ze op Schiphol stingen. Ja, en tot ieders verrassing kwamen ze door aan de route. Ja, hoe komen ze de route? Ze komen natuurlijk uit de kas. En we mogen wel zeggen, ze hebben er volop van genoten. Prins Paul is gelukkig de ganse carnaval hartstikke stum kwijt geweest. Alleen af en toe als we hem posten interviewen, dan hij het nog een beetje gestumpt. Minister Michel, Carnavalssociëteit Commercial Queen af 1970. Minister Michel, It's
burgemeester Michel. Hallo! De stadsprins van Volkenberg volgt de eerste. Dat is de minister Michel. Hallo! Dit wordt de grote optocht hier in Valkenberg Centrum. Ja, zo komt die live-uitzending weer ten einde. Rond de 60 groepen, kleine 2 uurtjes had het geduurd. Het wordt koud, het is af en toe nat geweest. Het was wel heel gezellig. Het was super gezellig. Ik wil iedereen bedanken wat aandacht heeft geschenkt aan mijn jubileum. Alle carnavalsverenigingen natuurlijk. Dich Roel, heel erg bedankt. Zonder dich ging het natuurlijk ook absoluut niet, die 11 jaar. Maar ik wil in het bijzonder even één persoon even heel erg bedanken. Dat is mijn man Mark. Die zit nu achter de regietafel. Zonder hem heeft het absoluut die 11 jaar ook niet volgehouden. Hij deed ieder jaar ook het Vastelavondscafé de regie. De optocht deed er al jaren de regie. En ja, zonder Mark of alle lui hier bij TV Valkenberg kunnen we dit niet doen. Inderdaad. Alle lui van TV Valkenberg bedankt. En Gerrit Kieker natuurlijk ook bedankt. En wellicht tot volgend jaar.